vers van de pers. Dan gaan we naar staatssecretaris Van Huffelen. Die heeft afgelopen vrijdag een persconferentie gegeven via Zoom met de pers hier in het Caribisch gebied. En een van de vragen vanuit de extra was waarom zij in een brief aan de Tweede Kamer heeft gezegd dat er zoveel vertraging is in het nemen van beslissingen. Volgens de minister heeft zij gezegd dat Curaçao te lang wacht met het nemen van beslissingen, dat er te weinig daadkracht is. We vroegen haar daarover of ze daarover al contact heeft gehad met de Curaçaose regering. En dit is de reactie van de staatssecretaris. Ja, nou ik heb daar zeker contact over gehad en mijn team ook. Overigens, de berichtgeving was dat ik alleen maar heel negatief was over Curaçao en dat klopt niet. Ik heb een reis gemaakt een paar weken geleden langs alle 3 de landen. En hebben we met de teams en de regeringen daar gesproken over de uitvoering van de landspakketten. En op Curaçao heb ik aangegeven dat ik blij ben met een aantal belangrijke thema's die inmiddels gerealiseerd zijn. Zoals bijvoorbeeld het aanpakken van de schoolgebouwen. Ik heb ook een van die scholen bezocht, of 2 zelfs. Maar dat er ook nog wel dingen zijn waar inderdaad werk te doen is. Waar hard aan gewerkt moet worden. Nou, dat gaat bijvoorbeeld over de hervorming van de sociale zekerheid. Overigens zag ik daar vanochtend in het Antilliaans Dagblad een bericht over dat daar nu ook afspraken over gemaakt zijn tussen minister Larmonie en de vakbonden en andere partijen. Dus daar worden nu ook verdere stappen gezet, lijkt het in ieder geval. Maar er is nog meer te doen, ook op het gebied van bijvoorbeeld het veranderen van de overheidsdienst zelf. Daar zijn hele goede stappen gezet en voorbereidingen getroffen op Curaçao. Maar die moeten nog wel worden uitgevoerd. En daar hebben we het ook over gehad. Dus wat in die brief staat is ook wat ik heb besproken met de regeringen van de 3 landen. Maar nou ja, zo kan het natuurlijk. En dat is ook de persvrijheid. Kwam het in het Antilliaans Dagblad vooral wel heel negatief over. Terwijl ik ook heb gesproken en ook in de krant. En dat stond overigens ook wel in de spread hoor, maar niet in de kop. In de krant, dat er ook een heleboel dingen gelukkig heel goed gaan. Maar het zijn eigenlijk op alle 3 de landen hebben dus vooral gesproken over het enthousiasme, het feit dat er hard gewerkt wordt, dat er hier en daar ook echt wel problemen zijn met uitvoeringskracht, maar dat er ook serieuze resultaten worden behaald en dat er tegelijkertijd ook nog wel werk te doen is.